goed is, kan u hier... Wij organiseren hier nou voor de derde keer een bodemvondstendag. Waarbij medezoekers, maar ook andere mensen die bepaalde vondsten hebben gevonden waarvan ze niet het een en ander weten, kunnen ze daarmee hier bij ons komen. En dan hopen wij daar voor alles over te kunnen vertellen. Nou, weet je wat dit is? Juist. Nou, ik zal zien, het is vuurstien. En ik had het idee dat het net bewerkt is. Dat zie je omdat de cortex, dat is in feite de schil van het vuurstien, nog intact is. Als het er meestal hand zo bewerken was, dan zie je dat dat voorthellen is, die schil. En dat men dan er iets scherps van maken had. Dat zie je net. Zo nu en dan treffen wij een voorwerp aan wat echt de kroon spant. En ze hadden vorig jaar een gouden kruisje van een tempelier uit de late middeleeuwen. Dat is een hele bijzondere vondst voor Friesland. Dus zo nu en dan kom je inderdaad een vondst tegen. Nou ja, daar slaan wij als hobbyarcheologen stijl van achterover. Ja. Ik ben een keer bij zo'n dij en toen kwam iemand onzetten mij een fiets en zei van ja, dat is een beetje een raar ding. Ik denk het is een flessendop. Maar dat wie iets en dat is net deze, maar deze had er een heel soort van. Dit is een gouden mantelspield uit de letter Mitzioen. En hier namen zijn mantelspield mee en die weer makken van een Arabische munt. Datering uit ongeveer 1200 en toen stiek ik wel een heel rare scherm, want dat is net iets wat je gauw op tafel krijgt.